Het waar voor mij hoe het wat zin. Het heeft vooral te krijgen met het gebied Marijn en Lichterrein, wat we dus preventie zetten vanuit het noordwesten naar het zuidesten toe. En dan weet je dat in Matzee dat alle die kennen, weet je dat er een storing uit en dan denk je, nou de luchtdruk is vrij hoog, dus het zal misschien wel oplossen. En als het komt, dan stelt het net al te volle voor. Bij mij in Haas stelt het wel wat voor. Wel, het zal de komende dagen oors worden, dan hebben we echt dat naaisimmer waar en hebben een aantal dagen maar droeg waar. Komt de boer en ik goed uit en nu is natuurlijk ik. Joen en vannacht, wel droeg waar, vannacht temperaturen tussen de 8 en de 12 graden, de heetste temperaturen op de eilonen en er is kans op mist of dichte mist, dus een waarschuwing van het verkeer. Verder is er net al te volle wind. En dan op de morgen, dan hebben we het over een dag maar zinnen, flink wat zinnen, ik nog flink wat bewolking. En het liek het droog te blijven, maar er komen vanuit de Noordzee wel een paar buien de kant op. Ik denk dat die wel oplossen. Temperaturen mogen zouden bij de 18 of de 19 graden heen. En de wind matig, soms misschien even wat sterker, maar ik houd op een matige wind uit noord tot noordoost. En dan op naar het vooruitzicht. Het weekend ziet er prachtig uit. Sneeuw en sneeuw, we hebben toen temperaturen om bij de 20, 21 graden heen, op sneeuw misschien wel 21 of 22. En hetzelfde geldt voor de manje. Ik warmte, maar zo'n 22 graden en flink wat zinnen. En al deze dagen droeg waar de wind wat meer naar het oosten dan het zuidoosten en die wordt wat sterker. We moeten morgen maar wel even in het naaisimmer waarschuwen.